Dit is Wesley. Wesley komt tegemoet met zijn zuske Cynthia om de week bij zorgboerderij Mooi Zeldsum. Hij had een hersenbeschadiging en daarom is er een soort zorg nodig. Die zorg krijgt hij hier. En boven dat ontspanning die het voor hem oors met dreig te vinden is. En je mag soms helpen met melken of dieren verzorgen. Dat is leuk. Wesley bleef in de weekend vaak sliepen om ik zijn oren wat rest te gaan. Maar dat is maar kwart een uur. Mooi Zeldsum sluit de dwarren in het weekend. Het is dadelijk net meer te betalen. De tarieven gaan per tattoo-sectie drastisch naar beneden. Dat jaren we nou al mondjesmaat via de meeste van het gebiedsteamen. Dat die tarieven sowieso helemaal gehalveerd worden. Nou, als dat juist naar de kwaliteit die we nou bieden, dat kennen we al je correct uit. We hebben bijvoorbeeld verpleegkundigen in CS, we hebben een orthopedagoog die bij ons betrokken is. Maar ik denk dat dat straks al je net meer kan, want maar minder yield kunnen we dat net meer bekostigen. Het wordt voor zorgboerderijen hield die dreger om de holleboppenwetten te houden. Zo'n de vernijing van de WMO rint de betaling via de gemeenten en dat gaat net altijd goed. Zo maakt Mooi Zeldsum zo nou en dan man wacht je op betaling voor de zorg die ze leveren. En gelukkig hebben wij wel wat een buffer opbouwd, dus wij kunnen gelukkig ons personeel nog wel betalen tot nota. Maar ja, hoe veel liet het komen? En wij hebben besloten om op tijd in te grijpen. Ja, en dat gaat dan deze keer ten koste van de logeerzorg. Het is echt heel spietig, maar het zakelijk zien is dit voor u de beste optie. Ja, dat is heel boodschrikken. Want nou, we de bij van die met de 50 mensen om hun heen. Dat is stabiel, dat is goed, heel goed voor een bijen, maar dan worden ze weer van het kastje naar de moeder, dat is koud. Een besluit met grote impact bij de cliënten en de ouders van Mooi Zeldsum. Ja, hoe het nou maar, ik weet het net. Ik maak me er zwaar genoeg. Maar dan moeten wij wel op nijs wat ziekie. In die berg moeten wij wennen aan iets oors. En dat is, voor huisjes zijn dat ook heel moeilijk. Ja, daar ben ik verdrietig van. Wesley hoopt dat het een hoors wordt. Vooral voor de oren bij de boerderij. Ik denk dat ze heel veel gaan missen. En dat vinden we wel jammer. Want je bent wel echt een vreugdeploeg. Ja.